skopper. Kijk een beetje daar. Waar komt zij? Ja, ik heb jou geliefd. Laat jullie nou net daar staan. Zij ze laten zelf dat we daar aan komt. Het is weg, eerste land. Zo'n beetje rankerig om die bodem. Ons naar bed krijgt. Wacht maar. Wat nou? Als het zo zou zijn, je recht uit ons deel met Rosinski. Ons is dat spellen? Dat spellen misschien. Maar niet voor onder die 2 lap of jelly. Als jij dan met je lijf achter elkaar krijgt, stap er aan jou naar het eerst op zich. Dat heb je zin van. Wat er nou weer maar? Haar naam is Polly. Zij was mijn 6 jaar, maar ze een 2 stuk